Hoi, hoi allemaal en hey, of wat dan ook voor allemaal bal zitten. Het eerste wat ik zie is dat een nieuwe vriend van mij vleugels heeft. Heb jij vleugels? Zeg dat die free waren. Anders ben ik echt zo jaloers op. Vleugels free. Ze zien er free uit. Niet echt. Of €5. Hij komt normaal iets van 5. Oh, hier hebben we wel 2 free dingen. Het spijt me, ik ben echt van free. En de andere? Schiet op. Wat is dat alweer? Dat test kwam een keer in de catalogus even. Is nog niet. Maar vandaag ga ik het spel spelen. Dat Flood Challenge. Staat hier. Episch. Ik noem het challenge, maar het is E-E-P. Ja, wat is ook. Ja, ik heb ook nog een filmpje die ik helemaal even af moet knippen. Voor een vriend ging ik samen met hem een filmpje maken. Maar dat vinden jullie zo. Nog naast de 5. Alleen zou ik je één ding zeggen, vriend. Je had gelijk. Ik vind die game niet leuk. Nou, niet leuk is een groot woord. Ik heb hem 1 keer gespeeld. En nu ben ik hier. Sorry dat er een deel 2 van deze al gemaakt is. En nog geen deel 1. Nou, dan is dit vanaf nu deel 1. Alles ervoor. Ik wil erbij. Dan niet, hè. Zo, godverdomme. Ik mis nog 8 personen. 19. Kom hier gewoon bij. Het is niet vol. Ik ga pas zingen. Oh ja, muziek. Vandaag doe ik het even zonder muziek. Nou, doe ik dat hier even na. Oh shit, ik weet niks. Ik volg jullie maar, want ik zie bijna niks. Omdat ik op de camping ben en er zijn het zilverlicht. Ja, wat is dit? Oh man, ik dacht dat het al vloer was. Zet ik nu even zo'n muziek op van mijn Spotify. Oh, ja. Het komende half uur is vrij van reclame. Ja, voor je. Volgende sponsor. Dat is niet mijn muziek. Dat is echt niet mijn muziek. Ik weet niet wat voor muziek ze opeens hebben. Maar het is wel een klein beetje hipster. Nee, klinkt het. Nee, toch niet. Oh nee, toch niet. Toch niet. Ik weet niet wat. Hier ben ik nog helemaal niet geweest. Bedankt. Wat? Hier voor meer informatie. Geniet van 30 minuten muziek zonder... Ik ben er nog nooit onder. Oh, je kan helemaal niet onder. Pas als je dat punt hebt gehad. Dat is mijn muziek. Toch met 3 mensen, yes. Oh shit. Ga naar binnen. De rest doe ik niet hoor. Man, wat ben je van nu? Oh. Niks. Oh, daar is mijn zusje. En ze moest stil zijn voor mij.
Weet je. Oh, deze tas zit echt niet meer lekker. Dank je. Zo. Kijk, dat is een handdoek. Shhh. Ja, is goed. Oh, nou. Ik wil een beetje een stoel meenemen. Ik wil een beetje een stoel meenemen. Shh. Anders kom je niet te filmen. Ik ga maar tot 14 seconden filmen. Heb ik het tegen mijn ik heb het tegen mijn kijkers gehad. Ik heb het tegen mijn kijkers. Ja? Ja. Oh. Of niet? Oh, ik ben helemaal alleen. Ik voel me een beetje lonely. Als ik vol is, ben ik gelijk af. Ja, weet je toch al. Oh shit. Dit is wel snel. Oh. Oh, dat punt staat daar. Ja, echt een soort in taal. Oh shit, dat is nee, dat is niet. Oké. Let me set the scene, you know the future's in the hands of you and me. So let's all get together, we can all be free. Spread love and understanding, positivity. Oké, spring. Hey. Ik ben echt zo stil. Sorry, van stil zijn. Ik ga een beetje tegen mezelf. Maar het spijt me super erg. Zit ik weer lonen, hè? Oh ja. Die heb ik. Oh. Daar gaat hij heen. En dan hier voor jou. Nou, ik ben dood. Oké, kijken. Ah, ik kan nog een paar minuten. Ja, ik vind het spel een beetje saai worden. Ja. Waar gaan we nou beginnen? Niet meer. Oké, ik doe dit. Nee, ik ga zo dood. Hij is wel open hoor. Dan gaan we allemaal binnen zijn. Denken. Kom nou gast. Oh, we zijn nog maar met z'n tweeën. Ja, lekker. Leuk. Dan was ik het zo overleven. Ik dacht dat ik dood zou gaan. Ja. Wat is de bedoeling van die game? Ja. Oh shit. Ja, ga je even maar dood, ja. Kai, zusje, ga dan op dat tennis lekker met je hoofd als je het lekker vindt. Mama.
Oké, ik ga nog in de Kingdom worden flikken. Dat is zo leuk. Twee minuten. Oh, er staat een toren. Ik vind deze weer heel leuk. Serieus, niet zo chillen. Hoe ben je doorgelopen? Oh. Ik zat er niet. Ja, ik weet niet wat je weet. Ik weet het ook niet. Ik kan als een huis bij hem zitten. Baby, I just don't get it. Do you enjoy being hurt? Maar dan blijf je Know niet. you smell the perfume, the makeup on a shirt. You don't believe your stories. You know that there are lies. Bad as you are, stick around, and I just don't know why. I was your man, baby. You never worry about what I do. I'll be coming home back to you every night, doing you right. You're the type of woman deserve good things. It's full of diamonds and full of rings. Baby, you're a star. I just wanna show you why you should let me love you. Let me be the one to give you everything you own in me. Baby, good love and protection, making your selection, show you the way love's supposed to be. Baby, you should let me love you. Nou, ik zeg tot de volgende keer en bye bye. Wacht even.